De Italianen moeten er helemaal niets van hebben, van het Maastrichtse kweekvlees. Maar het zou wel dé oplossing kunnen zijn. En heel goed voor klimaat, voor dierenwelzijn en ook voor het water bijvoorbeeld. Maar het botst op dit moment natuurlijk met de Europese culinaire tradities. Ja, hoe gaat het verder met het lot van Mosa Meat? En de Clean Air Act die is in de maak en die moet dan tegemoetkomen aan toch een brandbrief van de GGD in Limburg. Die zeiden, geen enkele gemeente eigenlijk voldoet aan de norm van de Wereldgezondheidsorganisatie als het gaat om schone lucht. Daar gaan we het vandaag over hebben in het Europees Parlement. Met Vera Tax, zij is Europarlementariër van de PvdA, weet alles van de Clean Air Act. Clara van der Wiel is er, super druk natuurlijk rond deze verkiezingstijd. Hier in Brussel, correspondent voor het NRC. Dien Paas is er, hij is onderzoeker bij Mosa Meat, werkt dus met zijn 159 collega's aan die kweekburger. En Reinier van Landschot is er ook, kandidaat voor Volt, lijsttrekker wellicht voor de Europese verkiezingen van volgend jaar. In deze aflevering van Avondgasten Europa. Ja, van harte welkom dus vanuit het Europees Parlement, waar het ook al een beetje bruist en borrelt, omdat de verkiezingen eraan komen. In Nederland natuurlijk, maar in Europa staan ze ook op programma voor juni volgend jaar. Hele spannende dagen voor Reinier van Landschot. Van harte welkom, want dit weekend wordt beslist. Ja. Word je lijsttrekker van Volt of niet? Ja, klopt. Er zijn 3 goede kandidaten en dat wordt ontzettend spannend. Dus we kiezen de lijsttrekker voor de Europese verkiezingen, maar we kiezen ook de kandidatenlijst voor de Tweede Kamerverkiezingen. En het verkiezingsprogramma wordt ingestemd. Dus een superbelangrijk en spannend moment voor Volt. Ja, mag de familie nog stemmen? Ja, iedereen die lid is van Volt al langer dan 3 maanden, die mag stemmen. Dus mijn ouders en mijn broers en mijn vriendin die steunen me natuurlijk ook. En je oom? En mijn oom die is geen lid van Volt helaas. Nee, ik vraag het je natuurlijk omdat die kennen wij dan weer, Berend-Jan van Voorst. Lange tijd gouverneur in Limburg. Onder andere tijdens die hele grote overstroming in Venlo van bijna 3 decennia terug. Hier ziet u hem, Berend-Jan van Voorst. Toen keek hij terug op die wateroverlast van die jaren. Maar je ziet hem wel nog regelmatig, Reinier. Ja, ik heb hem eigenlijk deze week zelfs nog gesproken. Hij is altijd heel enthousiast en heeft veel wijsheid, vind ik. En vertelt ook met enthousiasme over zijn 12 jaar als gouverneur van Limburg. En ja, dat is een bijzondere man, dus het is leuk om hem af en toe te spreken. Nou, geeft hij nog tips? Ja, maar dat zijn meer algemene levenstips dan per se tips voor de politiek. Meer over dat je je aardig gedraagt voor je omgeving bijvoorbeeld. Dat soort Koester hem, die man. Vera Tax, als het dan toch gaat over de Europese verkiezingen. Ga je ook nog kandideren? Of denk je misschien toch na over een plekje in Nederland in Team Timmermans? Ja, nou ja, dat is altijd, in die zin, de nationale verkiezingen zijn ertussen gekomen. En daarom is ook de termijn opgeschoven, waar je zeg maar aan moet melden als Europarlementariër. Dus ja, je kunt nu op 2 paarden wedden en ik denk er nog even goed over na. Ja, moeilijk? Nee, het is niet moeilijk, maar het gaat altijd heel snel. En ja, het ligt ook een beetje aan hoe Team Timmermans het gaat doen. En welke mensen die eventueel nodig heeft. Ja, spannend. Dien Paas, van harte welkom. Je bent van Mosa Meat. Ja. We hadden het er net over, de kweekburger die komt eraan. Even heel snel, voordat we beginnen over die 25 miljard die eraan zit te komen. Wat doen jullie nu precies? Nou, als we het vergelijken met de normale manier van vleesproductie, nemen wij een heel klein biopt van een koe of een kip of een varken. Of zelfs vis, wordt tegenwoordig ook al onderzocht. En in dit kleine biopt zitten spiercellen en vetcellen. En die kunnen we dan vervolgens in het laboratorium op kleine schaal en in een productielijn op grotere schaal opkweken. Zodat die cellen vermeerderen en zodat we van een heel klein stukje weefsel heel veel weefsel kunnen maken. Zonder dat het dier er geslacht voor hoeft te worden. Dus dan is het toch eigenlijk echt vlees. We kunnen eens even kijken waar die koeien precies staan, waar die cellen dan eventueel uitgehaald worden. Dat is eigenlijk op een boerderij tussen Maastricht en het Belgische Lanaken. We konden even meekijken waar toch eigenlijk het hart van Mosa Meat begint. Voor de trip naar de koeien in de wei volgen dan toch maar Lea Melsener, onderzoeker bij Mosa Meat. Want zij weet hoe belangrijk die koeien zijn voor het onderzoek van dit Limburgse voedseltechnologiebedrijf. So we're here at the farm where we usually take our samples from which we then get the stem cells, which are then the starting point of the process of cultured meat. We prikken deze koeien in de bil, dat gaat onder narcose.
En dan halen we daar een heel klein stukje weefsel uit, ongeveer een halve gram. En dan halen we daar weer de cellen uit, die laten we eindeloos vermenigvuldigen. En dat is in wezen zijn dat vleesstamcellen. En die kunnen daarna weer gewoon vlees maken, zonder dat we de koe daar verder bij nodig hebben. Video out of London where scientists are serving up the first ever man-made beef burger. With its current high price tag, how realistic is that? And how do we know if that meat is safe? Well, what attracted me to work with cultured meat is that this would be a way to produce meat in a much more animal-friendly and environmental-friendly way. I think they understand now that I don't have any food anymore. Lea legt de morele vraag neer over hoe we met dieren moeten omgaan. Want zelfs megastallen zullen niet toereikend zijn als China, India en Afrika meer vlees gaan eten. Over de hele wereld gezien komen er juist steeds meer vleeseters. En dat komt omdat in China en India mensen rijker worden en daarmee meer vlees gaan eten. Op dit ogenblik kunnen ze het zich nog niet veroorloven, maar zodra ze het zich kunnen veroorloven gaat dat gebeuren. En dat is al in 2008 voorspeld dat in de komende 20 jaar de vleesconsumptie met 70% wereldwijd gaat toenemen. Ja, duidelijke woorden dus van Mark Post, de oprichter van Mozameat. Er kwam een brief richting Ursula von der Leyen, de voorzitter van de Europese Commissie, met de vraag, onder andere van Nelly Smit-Kroes, mevrouw von der Leyen, maak 25 miljard euro, dus 25.000 miljoen euro vrij voor die kweekburger. Ja. Hebben jullie al de vinger opgestoken? Ik denk dat we die brief in perspectief moeten plaatsen. De brief is gestuurd niet alleen om te investeren in kweekvlees, maar ook in precisiefermentatie en plantaardige eiwitten. Maar er is heel veel investering nodig om dit op grote schaal verkrijgbaar te krijgen. Ja, Leonardo DiCaprio moet ik zeggen, is een van de mensen die in jullie bedrijf investeerden. Clara van der Wiel, hoe zit dat dan precies met die Europese focus op, nou ja, ten eerste dit soort productieprocessen, maar ten tweede ook wel een beetje natuurlijk de tegenstand die meteen gegenereerd wordt, bijvoorbeeld vanuit Italië, maar uit meer landen in Zuid-Europa? Ja, die tegenstand is er heel duidelijk. En dat heeft natuurlijk alles te maken met dat de stem van de boeren hier in Brussel ook altijd nogal luid klinkt. Nou ja, in Nederland hebben we daar inmiddels ook flink wat ervaring mee. Nou, in Brussel is dat eigenlijk niet anders. En het neemt ook toe. Hè? Het geluid van de landbouwsector, van die boerensector, dat klinkt echt weer luider hier in Brussel. Ook in reactie op die overwinning van de BBB in Nederland. En dat heeft natuurlijk alles te maken met die kweekvlees. Hè? Want heel van die, zeker in Italië zit een vrij sterke, krachtige vleessector die zich echt bedreigd voelt door het bedrijf Mozameat. Dus die lobby eigenlijk tegen dat soort subsidies. Aan de andere kant kun je natuurlijk zeggen, er gaan enorm veel Europese subsidies naar de Europese landbouw. In dat licht is 25 miljard misschien weer niet zo groot. Maar ja, die strijd daarover die woedt wel heel erg volop hier. Ja. Hoe schat je dit? Ik denk dat ze best een goede kans maken. Tegelijkertijd hangt er een beetje van af als men in Italië hier lucht van krijgt en een hele harde campagne opzet, dan kan die ook wel weer de wind in de zeilen krijgen. Ik weet dat een paar jaar geleden dat Brussel een veel kleiner bedrag vrij wilde maken en dat er toen echt een harde lobby van Italiaanse Europarlementariërs op gang kwam. Die zijn niet geslaagd destijds, dus het zou kunnen dat het ook dit keer wel uiteindelijk lukt. Ja. Ja, Renier staat in het verkiezingsprogramma straks van Volt. Ja, klopt. In het conceptverkiezingsprogramma wat dus deze zaterdag wordt ingestemd. Daarin is het voorstel om meer te investeren in onderzoek naar de productie van kweekvlees. En we moeten eigenlijk ook de Europese regels daaromtrent versoepelen. Want nu zie je dat bedrijven als Mozameat naar de VS of naar Singapore moeten uitwijken. Terwijl als dit zou lukken en op grote schaal commercieel succesvol is, dan is het fantastisch voor de biodiversiteit, voor minder dierenleed, voor minder CO2-uitstoot. Dus ik ben er groot voorstander van. En ik vind het ook erg jammer dat de Italiaanse overheid al bij voorbaat dit verboden heeft. En ik hoop dat die lobby waar we het net over hadden niet gaat slagen. Want dit is wat mij betreft de toekomst. Ik hou zelf van vlees, ik eet het wel, ik probeer te minderen. En ik denk dat veel mensen dat hebben. Dat je het wel wat minder wil, omdat je weet dat het slecht is voor het milieu. Maar goed, ja, het blijft ook wel heel lekker en het is moeilijk om je gedrag aan te passen. Dit zou daarbij kunnen helpen. Ja. En Dien, hebben jullie last als onderzoekers van het feit dat je voorlopig niet mag verkopen eigenlijk in Europa? In zekere zin is het kunnen verkopen natuurlijk goed voor de commercie.
Maar wat ik denk dat heel belangrijk is dat wel ook de Nederlandse overheid de mogelijkheden biedt om de producten te ontwikkelen. Gezien bijvoorbeeld het recentelijk goedgekeurde de proeverijen die gehouden kunnen worden. Ja. Dus in die zin ben ik van mening dat de Nederlandse overheid wel stimuleert om een koploperspositie te blijven behouden. Naast andere landen zoals de VS en Israël. Ja. Je werkt zelfs als onderzoeker. Ja. Wat onderzoek je dan precies? Ik zal geen college hier gaan houden. Ik zal het heel simplistisch vertellen. Wat wij proberen te bewerkstelligen is dat we de cellen kunnen gegroeid worden. Al meer dan 100 jaar lang is er celkweek. Maar niet voor de productie van weefsel dat geconsumeerd gaat worden. Dus normaal in het lab worden heel hoog kwaliteit ingrediënten gebruikt om die cellen daadwerkelijk te kunnen kweken. Suiker bijvoorbeeld. Om kweekvlees daadwerkelijk in de supermarkt terecht te laten komen, moeten de kosten omlaag. Natuurlijk kan dat op het moment dat er opgeschaald wordt, zullen de kosten ook omlaag gaan, maar daadwerkelijk het proces moet goedkoper worden. Dus wat we onder andere proberen is als het ware suiker uit de supermarkt gebruiken in plaats van die hele hoge kwaliteit suiker die normaal gebruikt wordt voor celkweek. Ja. En zijn er nu nog bepaalde soorten vlees of bepaalde soorten dieren waarvan de cellen beter opgekweekt kunnen worden dan andere? Gaat het dan bijvoorbeeld bij kalfjes beter dan bij cellen uit een volwassen koe? Biologisch gezien zit er een limiet aan het aantal delingen dat een cel kan doen. Maar er zijn door verschillende bedrijven in de wereld verschillende dieren en methodes die er gebruikt worden en ook celtypen. En het is inderdaad waar dat bepaalde celtypen sneller kunnen groeien, maar die celtypen zijn dan misschien net een stap verder van daadwerkelijk vet of spierweefsel. Dus het is de afweging, wil je dichter bij je product zitten of daadwerkelijk wat normaal ook gegeten wordt. Maar de cellen groeien misschien wat minder hard. Of wil je cellen groeien die wat sneller delen, maar die niet echt in die mate ook op vlees lijken uiteindelijk. Nu zagen we bij je collega eigenlijk op de boerderij dat jullie limousin-runderen gebruiken, die Limburgse limousin-runderen. Is daar nog een aparte reden voor? Doen die het op een of andere manier heel goed qua deling? Ik denk dat dit ook in het grotere de grotere grand scheme of things gezien moet worden, dat we willen het heel lokaal kunnen doen. En dat kan. Je kan bij de lokale boer de koe als het ware gebruiken om een biop te nemen en dat weefsel gebruiken. Maar een andere interessante optie, nu dat we hier in Brussel zitten, is de Belgian Blue. Of koeien die heel enorm groeien door een genetische mutatie die natuurlijk ontstaan is. En die kunnen veel meer spierweefsel genereren vanuit zichzelf al. Dus biologisch gezien is dat ook heel interessant. Ja. Nou, dankjewel in ieder geval voor dit mini-college. We gaan naar het volgende onderwerp, want we kregen een waarschuwing van de GGD in Limburg. Die zeiden van luister, let op, want de luchtkwaliteit is niet goed. Eigenlijk in geen enkele Limburgse gemeente moet iets aan gebeuren. Er is een soort Clean Air Act in de maak, schone lucht. Tenminste, dat wil het Europarlement graag. Vera Tax is erbij betrokken. Wat gaat er gebeuren? Nou ja, wat er gaat gebeuren is natuurlijk eerst wat is er aan de hand. En wat er aan de hand is dat we sowieso in Nederland gemiddeld 13 maanden korter leven, omdat er luchtvervuiling is. En in Limburg is dat gemiddeld 11 maanden korter. En dat is gewoon niet goed. Je merkt er feitelijk niks van, hè? Want je denkt de zon schijnt, ik zit lekker op de fiets, je merkt er niks van. Maar het is wel aan de hand. En daar willen we iets aan veranderen. De Wereldgezondheidsorganisatie heeft daar zeg maar, al limieten voor gesteld. Hè? Zo, hoe de fijnstof van al die delen die in de lucht zitten, hoe die zouden moeten zijn op een gezonde manier. Ja, daar voldoet onder andere ook Limburg niet aan. En in het Europees Parlement en met de Europese Commissie hebben we nu gezegd, daar moeten we strikter mee omgaan. We moeten wel die Wereldgezondheidsorganisaties limieten halen. En we moeten natuurlijk dat Europees doen, omdat zeg maar, als wij het in Nederland goed doen en in Duitsland niet, ja, die lucht van Duitsland komt naar ons toe. Dus je moet hier Europese afspraken over maken. Ja, in Maastricht is het altijd eigenlijk heel erg slecht geweest, die luchtkwaliteit. Had met name te maken natuurlijk met de route de Soleil. Die ging van Amsterdam naar Milaan via Maastricht. Maar toen kwam er die tunnel. Toen werd het iets beter, maar het is nog steeds niet eigenlijk zoals het zou moeten zijn. Dus wordt er overwogen om die binnenstad volledig emissievrij te maken. Maar er wordt in ieder geval wel heel goed gemeten. Het is een kleine groene container met bovenop een aantal filters en meters. Wie niet beter weet, fietst of rijdt er zo aan voorbij. Maar ondertussen wordt er binnenin een hoop informatie verzameld over onze luchtkwaliteit.
En dat is niet alleen wat we met onze auto's uitstoten, maar ook wat we vervolgens weer inademen. Want de luchtkwaliteit is nog altijd niet wat ze zou moeten zijn. En dat is een taai gevecht, omdat luchtkwaliteit, of de verontreiniging van de lucht, die is weinig tastbaar. Je ziet het niet, je ruikt het nauwelijks, maar het is er wel. En het heeft een grote impact op de gezondheid van de mensen. Het is een soort sluipmoordenaar die heel langzaam je gezondheid aantast. Ja, duidelijke woorden dus vanuit Maastricht. Die Clean Air Act, Vera, hoe gaat dat dan qua proces de komende tijd? Nu hebben we als parlement daarin een positie genomen. En uiteindelijk gaan we dan in de onderhandeling met alle lidstaten, waaronder Nederland en de commissie natuurlijk, om daar dan een definitieve wet van te maken. Eigenlijk kun je zeggen dat we daar 3 belangrijke afspraken in hebben staan, zoals je nu in het ontwerp zit. Dat is dus 1, houden we ons aan de limieten die gesteld zijn door de Wereldgezondheidsorganisatie. Want nu gaat het wel een beetje beter, maar ja, we zijn niet ambitieus genoeg. Dus laten we ons daaraan houden, beter voor de gezondheid. 2 is natuurlijk dat we zeggen, de overheden moeten dus ook daar iets aan doen. Hè? Bijvoorbeeld Maastricht die dan emissievrij zou willen zijn. Als je dan burger bent in zo'n omgeving en jouw overheid, of dat nu je stad is of je land, doet er niks aan, dan word je nu dus in het recht gesteld dat je je recht kunt gaan halen bij de rechter. En dat is een hele belangrijke... een heel belangrijk punt natuurlijk, want anders, je ziet ook wat er gebeurt, bijvoorbeeld bij Tata Steel in IJmuiden en zo. In het belang van de economie wordt er dan niet ingegrepen, ook niet door overheden. Ja, dan moet je dus als burger wel je gelijk kunnen halen. Ja, maar iedereen in Den Haag wordt dan zenuwachtig, want denkt aan de habitatrichtlijn, waar die bedoeld was om de natuur in ieder geval op peil te houden. Die werd vertaald door de Nederlandse overheid in een stikstofnorm. En die werd door de rechter uiteindelijk op tafel gelegd en zegt van goed, als je hem stelt, dan moet je hem ook handhaven. En nu kunnen er geen woningen meer worden gebouwd, even kort door de bocht. Dreigt zo'nzelfde scenario met die Clean Air Act? Nee, maar je moet als overheid natuurlijk, en dat doet Europa ook, hè, we zeggen van dit is de basis en je mag dat als lidstaat zelf invullen. Hè. Dus ga je het doen door het vervoer beter te doen of kijk je naar je fabrieken. Dus je hebt allerlei zaken en je moet natuurlijk als Nederlandse overheid wel heel goed nadenken aan welke knoppen je gaat draaien. Daar gaat Europa niet over. Daar moet je goed over nadenken en daar moet je vooral tijdig over nadenken. En ja, goed, dat is ook wel... anders kun je het niet goed oplossen. Als je wacht tot 11:55, dan moet je rigoureuze maatregelen nemen en die zijn meestal niet zo prettig. Dat hebben we natuurlijk vaak gedaan. En dan vraag ik aan Clara van der Wiel, en die heeft eigenlijk het hele scenario en het pandemonium rond het verslechteringsverbod meegekregen de afgelopen maanden. Dreigt zo'nzelfde scenario hier, zo'n padstelling? Nou, het probleem is wel dat zo'n Clean Air Act, of die politieke discussie daarover, die komt nu wel op een moment dat de politieke verhoudingen wel flink op scherp staan hier in Brussel. En dat zeker ook al die maatregelen en al het beleid dat met milieu en klimaat te maken heeft, echt wel onder druk komt te staan. Dat heeft alles te maken met de naderende verkiezingen. Het heeft te maken met de ontwikkeling die ik net al zei, hè, dat de landbouwlobby hier toch ook wel een sterke vinger in de pap heeft. En dat betekent wel dat zoiets als een Clean Air Act, vorige week was er een stemming over, dat het ook meteen weer onderdeel wordt van zo'n politieke discussie. En dat ook bijvoorbeeld de christendemocratische fractie hier, die heel invloedrijk is, zit ook het CDA bijvoorbeeld bij, dat die er toch tegen heeft gestemd. Omdat die inderdaad bang zijn voor allerlei extra regels die het Europese bedrijfsleven knevelen en ook Europese boeren het leven zuur maken. Dus je ziet wel dat ook zoiets wat eigenlijk, waarvan mensen zeggen van schone lucht, daar kan niemand tegen zijn, dat het ook wel onderdeel wordt van zo'n politieke discussie. En dat dus ook de kritiek erop is van er zijn al zoveel Europese regels, moet dit er dan ook nog wel bij? Ja, en Vera, je ziet natuurlijk in de Verenigde Staten heel erg dat klimaatbeleid meegenomen wordt in die polarisatie. Hè. Dat is heel erg een links thema geworden. Dreigt dat nu ook hier in Europa? Ja, dat is precies zoals Clara het al zegt. Dat is nu aan de hand. Op het moment dat de BBB in Nederland provinciaal alles won, zag je hier eigenlijk meteen dat de CDA-fractie een andere politieke koers koos. En dat is... ik persoonlijk vind dat heel lastig, omdat we gezegd hebben, we gaan de Green Deal doen. Dit is wat we willen bereiken. Dat is ook waarom jonge mensen vooral ook op ons gestemd hebben. Hè. Je wilt die duurzaamheid bereiken in Europa. Dat betekent dat je nu ook afspraken moet maken. En nu zijn er toch politieke partijen die zeggen, we willen het wel in de toekomst, maar niet nu, want dat vinden we nu lastig. Ja, dan gaan we onze doelstellingen nooit halen. Dat is een lange termijnvisie, maar die kan soms politiek pijn doen. En sommige politieke partijen gaan dan een draai maken. Ja, lastig. Renier, hoe kijk jij dan naar? Want Volt natuurlijk zit nog niet zo in die dichotomie van de politieke partijen. Ja. Hoe kijk je dan naar zo'n
Voor mij staat het bovenaan dat klimaatverandering het allerbelangrijkste probleem is om op te lossen in deze tijd. En dat vergt hele fundamentele veranderingen van eigenlijk alle aspecten van onze samenleving. En dat is iets waar iedereen aan mee moet doen. Dus we moeten er ook voor zorgen dat dat een sociaal rechtvaardige transitie is. Maar ik maak me wel ongerust als ik zie dat politieke partijen uit angst voor verlies van stemmen, zetels, ervoor kiezen om, ondanks dat ze weten dat dit het allerbelangrijkste probleem van deze tijd is, toch een andere koers te varen. Dus daarom staat voor ons klimaatbeleid altijd binnen Volt met stip op 1. Ja, met kernenergie nog. Ja. Ja, dat is ook duidelijk. We gaan naar het volgende onderwerp. Want als het dan toch gaat over klimaat en kernenergie en misschien nog een keertje op de rem trappen, dan komen we uit bij, zeg het maar, ik weet het Wopke Hoekstra. Want die zagen we hier vandaag ook door de gangen lopen. Met Diederik Samson erachteraan. Die bereidt zich voor op die hoorzitting in het Europees Parlement op 2 oktober. Wordt nog heel erg spannend. Maar degene die eigenlijk afgelopen jaar had opgelet, die had Wopke Hoekstra ook in Maastricht gehoord. Daar hield hij een Europa-lezing op uitnodiging van Studio Europa. Dus toen was dat duidelijk, ik vond het toch wel interessant, Europa. En daar zei hij ook dit over het klimaat. Want als er één probleem is dat zich niets van landsgrenzen aantrekt, dan is het wel de opwarming van de aarde. Ja, de onmiddellijke nood die we moeten ledigen, en we zien dat elke dag op televisie, die gaat over energiezekerheid. Over voldoende gas, over voldoende olie. Maar dat ontslaat ons niet van de plicht om vol door te gaan met de energietransitie. Met Fit for 55. Met de planeet leefbaar houden, juist voor de volgende generatie, juist voor zoveel hier ook in de zaal. En datzelfde geldt voor de economie. Want de lijst, ook de lijst in mijn speech, van politieke wensen is lang en kostbaar. Terwijl iedere scholier met een bijbaantje hier in de zaal weet, uiteindelijk kan je iedere euro precies 1 keer uitgeven. Ja, Wopke Hoekstra dus in Maastricht. Veeretax, we hebben helemaal niet goed opgelet, want hij klonk toen al als Frans Timmermans. Nu net, bedoel je? Maar ja, nu die Fit for 55. Kandidaat-commissaris. En dit is voor mij dan het voorbeeld wat je ziet. Dan worden er lange termijn, heel goed idee, Fit for 55. In de praktijk doet het CDA niet. Niet in Nederland leveren ze dat niet. En hier in Europa ook niet. Ze komen er echt op terug. Dus het wordt een spannende hoorzitting, denk ik, voor Wopke. Want op die, zeg maar, inconsistenties zal die gewezen worden. Ja, Klaar van der Wiel, jij volgt dat natuurlijk. Hè? Je komt hem ook vaak tegen in de lift. Terwijl ik hier zit, zie ik hem daar inderdaad toevallig net achter de pilaar voorbij komen. Nou, dus, kunnen we nog even dat is heel toevallig. Maar daar loopt hij. We zetten het nog even erin qua beeldjes. Maar voor wat betreft natuurlijk dat lot van Wopke Hoekstra dadelijk hier in het Europees Parlement. Wordt dat niet volledig gegijzeld door de verkiezingen? Het wordt door verschillende verkiezingen gegijzeld. Er spelen allerlei verschillende dynamieken die voor hem natuurlijk niet heel erg voordelig zijn op het moment. Je hebt inderdaad de Nederlandse verkiezingen, waardoor inderdaad alle Nederlandse partijen wel op scherp staan en zich ook echt wel politiek willen profileren. Maar daarnaast had je natuurlijk ook al, we hebben het net al genoemd, die natuurherstelwet, waar enorm veel politieke strijd en discussie over werd gevoerd. En hij landt eigenlijk in die verhevigde politieke sfeer, landt hij hier in Brussel. Dat betekent dat partijen echt vrij scherp tegenover elkaar staan en er echt wel een beetje een sfeer is van we willen bloed zien. Hè? We willen wel echt eventjes zijn nieren testen en kijken of hij het wel echt kan wat hij hier wil gaan doen. Ja. Als ik daar mag inhaken op die polarisatie. Want je ziet dat nu ook Italië absoluut geen kweekvlees. En die brief die binnenkwam, kweekvlees en wel nu. Terwijl er ook ruimte is voor allebei de kampen, als het ware. Dus er is heel veel polarisatie en het wordt ook vaak een strijd genoemd. Maar dat hoeft helemaal niet. Nee. En het heet een transitie. Dus het is niet zo dat we nu van het een naar het ander moeten gaan. Er zou net zo goed geïnvesteerd kunnen worden in boeren die de afgelopen decennia ook heel erg hun best hebben gedaan om vlees voor een almaar groter wordende populatie te creëren. Om die ook te helpen dat op een duurzamere manier te gaan doen. Want anders halen we het niet, zoals ook in het filmpje aangegeven werd, om over een x-aantal jaar die nog grotere populatie te kunnen blijven voeden. Daarmee gaan we afsluiten. Ik ga je bedanken. Heel veel succes wensen met je onderzoek. Veeretax, van harte bedankt. Succes met de Clean Air Act natuurlijk die eraan zit te komen. Reinier van Landschot, heel veel succes met de verkiezingen van komend weekend. En Clara van der Wiel, jij ook hartstikke bedankt
En veel succes. We hopen nog veel van je te lezen in NRC met die spannende tijden hier in Europa. We zijn er volgende maand weer, dan onder andere met 16-jarige leerlingen van het Groenewald College in Stein. Die komen dan hier op visite, komen kijken en snuffelen een beetje aan Europa. En dan ook een beetje leren over Nederlandse, maar met name ook Europese verkiezingen natuurlijk die eraan komen. Dat volgende maand. Ik bedank u voor het kijken. Hele fijne avond.